Mogadishu Blues, 31 januari 2016, Amsterdam, Meervaart. Terwijl mensen in de rijen stonden om een kaartje te kopen, werden er foto's gemaakt. Mensen die elkaar lange tijd niet hadden gezien, stonden swingend, lachend en vol verwachtingen te wachten. Terwijl de band laatst check uitvoerde, liep de zaal langzaam vol. Mujahideen en ik hadden al de camera's klaarstaan. En toen zag ik Mujahideen stiekem zingen. Jammer dat de mic uitstond. En daar was hij dan, mijn favoriete Somalische reggae-zanger. Welkom bij Somali for All TV. Er is een geweldig evenement gaande, Mogadishu Blues. We gaan even langs kijken wat allemaal swingend de mensen gewoon rondlopen. Jullie hebben een Somalische muziek gemaakt, niet Somalisch zijn, zeg maar. En hoe krijg je dat voor elkaar? Ja, weet je, het is admiratie. Weet je, je moet van iets houden. En ik luisterde naar Soulfa en ik hoorde Gidi Shambo en ik hoorde allerlei nummers. Ik hoorde Lil Jelani. Ik dacht van, wauw, ik herken een heleboel dingen erin, maar het is toch anders, weet je wel. Sommige Shara beats zijn weer anders. En we zijn ook begeleid door Saleh Abdelkader. Weet je wel, als ensemble van, hey, sommige rhythms speel je zo. Want heel veel in die muziek lijkt op wat je kent, maar het is net anders. En ik denk dat het is een rijke bron, man. Somalische muziek is bijzonder, ja. Wist jij dat Somalië een bruisende muziekstad was? Absoluut niet. Ik bedoel, ik ben van de jaren 90, hè. Dus het enige wat ik weet over Somalië is heel veel geweld. En op het moment dat ik zoiets zie, dan denk ik van, nou, daar is heel veel cultuur wat ik nog kan ontdekken van Somalië. Mogadishu Blues was echt heel leuk. Ik bedoel, onze ouders zijn natuurlijk opgegroeid met theater. En voor ons generatie is het echt een eye-opener om alle oude Somalische liedjes terug te horen. Dus het was echt een heel leuk show. Ja. Heel leuk, heel inspirerend. Ik vind het echt super dat Ayaan en de hele groep dit gedaan heeft. Dus ja. Het was geweldig eigenlijk vanavond. Mijn lichaam was hier, maar mijn geest was in de Mogadishu. Ik vond het heel gezellig en ja, het was gewoon mooie muziek. Hey, heb jij geweten dat Somalië zo gezellig, zwingend muziekland was? Ja, ik hoorde het wel, maar niet echt zo gezellig. Nou, vanavond heb je in ieder geval wel kunnen weten. Ja. Het was echt een mooie avond, goed georganiseerd en zeker om trots op te zijn als Somaliër. Okay, dus het is voor jou herhaling vatbaar?
Zeker, zeker voor herhaling vatbaar. En misschien nog wel langer zelfs. Prachtig. En ik vind het een hele mooie initiatief en een ode ook aan Somalische bevolking, Somalische cultuur, Somalische vriendschappen die wij in Nederland hebben. En ik denk voor de mensen die de Somalische gemeenschap niet kennen en Somalië niet kennen, is dit een hele mooie basis om daar kennis mee te maken. Het is heel mooi en prachtig gemaakt. Er zit natuurlijk een blues erin, maar er zit ook Habibi, een link met Arabisch en misschien met Marokkaanse muziek en dat vond ik heel prachtig. Somaliërs zitten eigenlijk, ze willen lekker uitgaan naar theatervoorstellingen, weet je wel. Ze willen naar vroegere muziek, weet je wel. En dus volgens mij is dit wel herhaling vatbaar. Zeker weten. En er is nog zoveel muziek, man. Dus gaan we man, uit al die hoeken van Somalië. Het grappige is, ik heb de afgelopen tijd voor alle mijn mensen, ook die in Den Haag waren, mp3'tjes gekregen. Ik heb twee jongens gevraagd die heel veel muziek zijn. Stuur jij muziek op? Weet. En ik hoor nummers, jongen. Ongelooflijk veel. Andere liedjes van die Yves Team Band, van die Jerry, weet je wel. Dus we kunnen nog uren spelen straks, inshallah. Volgens mij was jij in je vorig leven Somaliër, hè? Ja, ik ben het. Weet je wat het is? We zijn zo dicht. Kijk, heel veel dingen uit de Surinaamse muziek hoor ik terug, weet je wel. En mensen hebben veel gereisd. Want mijn voorouders zijn veel gereisd. Je weet niet waar ze geweest zijn, weet je wel. Maar het is mooi dat je weer, toch weer samenkomt. Jullie spelen Somalische muziek en niet Somaliër. Je bent geen Somaliër, denk ik, of wel? Ik ben geen Somaliër, nee. Maar hoe krijg je dat dan voor elkaar? Ja, je muzikale voelspriet uitzetten en gaan. En gewoon spelen. Ja, nou ja, wel in het verdiepen natuurlijk, luisteren. Maar we moeten bij elkaar komen en dat gaat steeds beter. In ieder geval, je bent bij deze goed geïntegreerd bij Somaliërs. Dank je wel.